allemaal. Leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe aflevering van Werner Vlogt. Ik sta op dit moment in het plaatsje Condom. Daar heb ik net even gelost. Het is dinsdagmorgen. Ik heb er nog een paar tot aan bajonnen te lossen. En ondertussen heb ik ook al een laadopdracht binnen gehad. Die ik even tussendoor ga oppakken. Dus, jullie gaan het vanzelf wel zien waar we allemaal naartoe gaan. Dus ik zou zeggen, veel plezier met kijken. Zoals jullie zien is het allemaal binnen door. Ja, dat had ik ook al wel gezien op mijn navigatie, maar het is 80 kilometer binnen door naar de volgende klant. En ik ben al een uur aan het rijden en ik ben ongeveer op de helft. Dus dat is een dag vol een programma op deze manier. Maar goed, dat geeft niet. Dan hangen we gelijk een beetje de toerist uit. Helemaal prima. Inmiddels zou je in het dorp wel moeten zijn. Nou, even kijken of we die klant kunnen vinden. Maar die had ik dus straks al opgezocht op Google. Dus toen ben ik gelijk aangetikt op mijn navigatie, dus dat moet goed komen. Eventjes binnen gemeld. En die mensen zijn hartstikke blij dat ik er ben, joh. Nou prima, dan gaan we lossen.
nou, dat was dat. 6 pelletjes, even met de klep eruit. Alleen nu moeten we naar Saint-Gaudens. Ja, dat is dik 100 kilometer rijden. En het is 11:15, dus dat wordt het niet. Maar goed, maakt in principe niet zoveel uit. Daar rijden we er gewoon naartoe en dan zien we het wel. Die klanten komen. Maar goed, de bordjes hier staan, dus ik zit goed. Maar alles is verboden en weet ik het, joh. Ja, we zijn er. Jazeker wel, jazeker wel. Ici? Ouais, c'est une petite caisse, c'est un petit carton. Ça. Ah, voilà. Ouais. Tu vas te l'amener, il va te le mettre dedans. Oui, d'accord, pas de problème. Ik had me gemeld, maar. Hij zegt, zet maar in de put, maar het zijn maar 3 kolletjes. Dus. Hij gooit ze er even langs achterin. Prima. Nou, ik heb de spulletjes er weer in zitten. Dus we kunnen op naar de volgende. En nu gaan we naar de familie. Ja, Michaud. In Gan. Dat ligt onder Po. En dat is een bijenhouwerij. Zag ik net op Google Maps. Maar voorlopig is het wel. Ja, een 140 kilometer rijden. Alleen op mijn papieren staat maar tot 4 uur. Dus ik ben er om 4:15. Ah. Ik hoop niet dat ze heel erg moeilijk doen. Want als ze die uit zijn, dan heb ik er morgen om eentje te lossen. Dus die 14 pelletjes.
Dat zou bij mij eigenlijk prima uitkomen, maar ja goed. We moeten er eerst eens even naartoe. Dus hop hop, rij je maar. Kleine change of plans, ik ga het niet halen naar die klant op mijn rijtijd. Dus ja, ik ben natuurlijk vanmorgen om 4:15 begonnen en ik heb best wel veel binnen doorgereden. Ik zat net even te kijken. Dus we gaan naar het Santroutje in Termes. Dan ben ik daar binnen de 9. Ja, dan moet ik morgen nog 2 lossen in plaats van 1. Ja, ik kan niet vliegen. Ik had aan de andere kant dan wel een uurtje later weg kunnen gaan, maar goed. Dat komt natuurlijk omdat die klant, die is er tussendoor gekomen. En dat heb ik gisteravond eigenlijk niet meer gezien. Dus ik ben mijn bed ingegaan met de gedachte van vandaag leeg te komen. En toen zag ik vanmorgen eigenlijk pas dat er een laadklant tussendoor was gekomen. Ja, en dat was ook nog eens 100 kilometer rijden. Heen. En weer 100 terug. Dus ja, die zat eigenlijk een beetje aan de verkeerde kant, zeg maar, verkeerde hoek. Maar goed, niet getreurd. Het is pas dinsdag. Ik ga morgen lekker verder met lossen. En dan zie ik het wel. Zo, ik zeg mooi op tijd. Het is 3:00. Ja goed, daar doe je dan niks aan. Ik ben natuurlijk ook 4:15 begonnen. Ik heb ja, echt veel gereden, dus ja, dan zit je aan je tijd gewoon. En Sebastien heeft dan 9 van de 10 keer nog wel geluk. Of hij zoekt het gewoon op. Dat laatste zal het al zijn. Die rijdt gewoon ergens naar een strand of zo. Maar ja, dat is hier even niet het geval. Dus nou ja, maakt het niet uit. Ik ga het even een uurtje liggen of zo. En dan straks lekker douchen en op mijn gemakje de avond vullen. Dus morgen verder. Tot morgen. Nou, goedemorgen. Het is woensdag inmiddels. 7:00. Mooie tijd om te beginnen. Bijna 16:00 stilgestaan. Oh, lekker. Maar ja, we gaan naar de volgende in Gan. En ja, ik had gisteren al gezegd, het zijn bijenhouders. Maar ik heb even op Google zitten kijken. Dat is volgens mij maar een bijzaak. Want als ik op de satelliet druk, dan staan er allemaal vaten en chemicaliën. Dus ik weet niet of ik dat kan filmen. Maar goed, ik moet er eerst even naartoe. Het is 69 kilometer rijden. Dus ik hoop met een uurtje, 5 kwartier te zijn. Ze gaan om 8:30 open. Dus nou best, dan ben ik mooi op tijd. Dus rijden maar.
zoals jullie zagen, ga ik de afslag Po-Oost voorbij. Je zou denken van, dat kan je eraf, dat kan. Het moet echt recht onder Po zijn. Maar er zit een stukje weg van een kilometer of 6 aan de oostkant van Po, waar je niet mag komen met de vrachtwagen, alleen als je er moet zijn. Ja, en ik moet daar niet zijn, dus ik moet even omrijden. Ja, dat is maar 20 kilometer of zo, hoor, tot de volgende afslag. Maar goed, ja, dat kun je niks aan doen. Dus, maar goed, dat wist ik al wel, dus er is er niks aan de hand. Ik ben niet later als dat ik zei, dus dat komt goed. Maar het is een beetje lullig dat je voor een stukje weg van 6 kilometer bij de 20 kilometer of meer om moet rijden, maar goed. Dat doen we dan maar. Aanmelden is gelukt, dan moet ik nog naar de goederenontvangst. Ik had nog niet gezegd wat ik kwam doen en ze tegen de poort te lopen, dus ja, zo te zien weinig bijhouderij. En als hij wel hier zit, dan hoop ik dat hij ze bijhoudt. Maar daar geloof ik niet zo in. Nou, om eruit te rijden moet je hier een euro in dat ding gooien. Nee, dat is niet waar. Een jeton. Nou, daar kan ik net niet bij zo eigenlijk. De vrachtwagens vroeger die waren een meter lager. Echt. Of die paal is natuurlijk door de jaren heen een meter in de grond gezakt. Oh,
aardig over nagedacht. Zal ik maar zeggen. Ik heb even gebeld, maar er nam niemand op, natuurlijk. Alleen, ik ben er voorbij gereden. Ik heb hem nou gevonden, dus nu gaan we er naartoe. Ja, als niemand de telefoon opneemt, dan heb ik er niet zo'n hoge verwachting van, eerlijk gezegd. Maar goed. Deze straat, maar het is gewoon bij iemand thuis volgens mij of zo. Ik weet het niet. Maar ik moet hier in ieder geval wel zijn. Je verwacht het niet. Ik ben even wezen melden. Er is niemand. Maar iemand van een ander bedrijf dat daar ook in zit, die hebben de mensen gebeld die er wel over gaan. En die zijn er met een half uur al. Hè? Het zijn twee rolletjes. Ja, ik kan ze ook naast de auto pletteren. Maar ja, daar schiet je ook niks mee op. Dus nou ja, een beetje jammer. Ik moet wachten. Ik ga hem vast opengooien, losmaken, alles. Dan hoop ik. Dat is tegelijk uit te pakken als ze hier zijn. Het is misschien 10 minuten werk, dus maar ja, goed. We wachten het even af, ik ga hem openmaken. Thank you.
Zoals jullie zagen ging dat best lekker. Die rollen zijn best zwaar. Alleen dan rijd je achteruit een berg af, zeg maar. En daar ligt een rol. Dus, ja. Gevalletje jammer. Maar hij is dan naar beneden toe, daaronder, bij die witte loods. En ja, dan gaat hij eerst die ene maar even wegbrengen en dan komt hij zo die andere halen. Ja. Het is een gevalletje lullig. Maar goed, ze zijn er bij mij uit, dus mijn verantwoording is niet meer. Ik ga hem even dichtmaken. En dan eens even kijken wat de planning wil. Nou, ik heb de planning even gebeld. En ja, het is eigenlijk gedaan voor vandaag. Maar ik heb ook even gekeken hoeveel film dat ik al heb. Hoeveel beelden dat ik al heb. En dit wordt een vrij lange vlog op deze manier. Dus ja, ik ga hem hier afbreken. Want ja, dat schiet niet op. Dan wordt het een vlog van 1,5 uur. Dus nou ja, ik hoop dat jullie dit in ieder geval weer een leuke vlog vonden. En dat ik jullie weer genoeg heb laten zien. En ik wens jullie een prettig weekend. En tot de volgende vlog. Houdoe!